Dag over naar het Paradies in Remun. Daar werd deze week een lezing gegeven over de AWBZ. Hoe kreeg ze op financieel gebied mee te maken als ze met pensioen gaat? En wat moest ze betalen als ze het verzorgingshuis ingaat? Zomaar gaat vragen die mensen op leeftijd hebben als het gaat over financiën. Deze week gaven een financieel adviseur in het Paradies een toelichting op een belangrijk onderdeel hiervan. De eigen bijdrage in de AWBZ-regeling. Nou, ik denk dat daar veel over te melden is. Heel veel mensen maken zich zorgen over het feit dat ze eigen vermogen hebben. En dus een eigen bijdrage moeten betalen. En sinds 1 januari van 2013 is het zo dat een groter deel van het eigen vermogen meetelt voor de bepaling van de hoogte van het inkomen. Waarover die eigen bijdrage verschuldigd is. Kun je nog eens kort uitleggen wat dat is, de AWBZ? Ja, de AWBZ is de Algemene Wet Bijzondere Ziektekosten. En op het moment dat je in een zorginstelling zit, die feitelijk zeg maar betaald wordt vanuit die AWBZ, dan is deze eigen bijdrageregeling in principe van toepassing. Dus eigenlijk iedereen die in een verzorgingshuis terecht zou komen, die krijgt ermee te maken? Die kan daarmee te maken krijgen, zeker. Waar lopen mensen tegenaan? Nou, vooral de onduidelijkheid. Van welk vermogen telt nou precies mee? En hoe werkt het dan financieel uit? Nou, uiteindelijk weegt ook zo'n eigen woning mee. Zolang een van beide partners nog in de woning woont, is er niets aan de hand. Maar stel dat beide partners zeg maar, uit de eigen woning in een AWBZ-instelling zeg maar, gaan, dan is na een bepaalde periode zeg maar, wordt dat eigen huis ook meegeteld als vermogen in box 3. En dat kan nog wel eens problemen opleveren. Zeker in de huidige tijd nu de woningen zeg maar, moeilijk verkoopbaar zijn. Wat zijn nou verder nog vragen waar mensen mee zitten? Wat zijn nou de echt dingen waar ze bij u mee terechtkomen van, ja, hoe zit dat eigenlijk? Met name zeg maar, hoe bepaal ik nu het vermogen wat ik heb in box 3? Wat telt er nou allemaal precies mee en wat telt er niet mee? En wat is dan uiteindelijk zeg maar, het gevolg daarvan? Dus hoeveel moet ik extra betalen als ik dat eigen vermogen heb? En hoeveel zou ik minder moeten betalen als ik dat vermogen niet meer zou hebben? En zijn er dan nog oplossingen voor? Dat je zegt van nou ik ga een schenking doen aan de kinderen of zo? Uiteindelijk heeft dat na verloop van een aantal jaren, hebben schenkingen gevolgen voor de hoogte van de eigen bijdrage. Alleen dat is afhankelijk van de tijd. Want uiteindelijk zeg maar, ligt een toetsjaar 2 jaar terug. En dat betekent dus dat uiteindelijk zeg maar, pas na verloop van tijd een schenking gevolgen heeft voor de eigen bijdrage. Ja. En dat gaat u hier vandaag vertellen? En dat ga ik hier vandaag vertellen. Dan gaan we naar het Paradies in Remun. De computer, daar zijn van net aan gewend en dan is er alweer het niets. Voor de senioren is het dus moeilijk bij te halen allemaal. En toch gaan we allemaal aan de tablet. Wij proberen in 3 lessen mensen het een en ander bij te brengen over het werken met een tablet. Dus er zijn verschillende soorten tablets, maar wij doen deze cursus, verzorgen wij voor de tablet van Samsung. En er komt ook nog een vervolgcursus en die gaat dan over de iPad van Apple. Maar dat is in november of in die buurt. Nog niet zo heel lang geleden gingen de senioren voor het eerst achter de computer. En nu is er alweer wat nieuws, hè? Ja, die ontwikkelingen hebben wij hier ook helemaal meegemaakt. Hè. We hadden hier in het computerlokaal hadden we een stel grote oude PC's. En als je de ontwikkelingen ziet, dan is dat van een hele grote PC naar zo'n kleine tablet is natuurlijk wel een hele verandering. Ja. En wij hebben ervaren dat de mensen daar ook wel behoefte aan hebben om daar iets meer van te weten. Ja. Vandaar dat wij begonnen zijn met die cursus. Ja. Ja, maar in het begin van dat computertijdperk had je de senioren die nog wel een beetje angst hadden voor dat grote apparaat. Is dat met de tablet minder? Ik merk dat het minder is, ja. De mensen zijn niet meer zo bang van, oh jee, als ik nou op een knop duw, dan ontploft dat ding misschien wel of zoiets. Hè. Maar de mensen hebben die schrik toch wel achter zich gelaten. Ja, het is natuurlijk veel handzamer, hè. En het is veel makkelijker mee te nemen. En men kan er ook op niet alleen internet, e-mailen en dergelijke met die apps en zo. Maar je kunt er ook leesboeken op downloaden. Dus dan kun je hem gewoon als reader, boekenreader gebruiken. Dat is ook weer een voordeel van zo'n tablet. En dat zijn allemaal aspecten die hier in de cursus ook aan bod komen? Die komen allemaal aan de orde, ja. En dan nog bepaalde tips voor mensen die met een tablet willen beginnen? Laat ze zich heel goed realiseren, denk ik, wat ze ermee willen doen. Sommigen die zien het een beetje als hebben dingetje.
bij de PC die ze ook al thuis hebben staan. Maar goed, het zijn goede dingen, niet alleen een leuk speeltje, maar je kunt er ook een aantal praktische dingen mee uitvoeren.